Goedenavond, het is zondag 19 november en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een verrassing voor Zeeland tijdens het debat van het zuiden. De tol gaat snel van de Westerschelde-tunnel af, meldde CDA-lijsttrekker Henry Bontenbal. Het is natuurlijk absurd dat de Zeeuwen moeten betalen om door die tunnel heen te gaan. Dat is een vorm van rendementsdenken waar we af moeten. En nou heb ik uit de wandelgangen begrepen dat dankzij een motie van het CDA en de SGP... de minister maandag komt vertellen dat die tol eraf gaat. Morgen dus een officiële mededeling daarover. Het jaartal 2025 zoemde eerder al rond voor een tolvrije Westerschelde-tunnel. Waarbij de Zeeuwen wel hun hart vasthielden of een nieuw kabinet zich daar ook achter zou scharen. De vraag is nu of het inderdaad 2025 wordt of zelfs eerder. Wat toch een aardig nieuwtje voor Zeeland. De tol gaat van de Westerschelde-tunnel af. Nou ja, het is iets waar wij... kijk, ik weet niet waar de minister natuurlijk... wanneer? Ja, ik heb gehoord aanstaande maandag dat er iets daarover gezegd wordt. Kijk, wij als partij hebben daar heel hard voor geknokt. Dat is de motie van de Staai geweest, samen met Pieter Heerma, bij een algemene politieke beschouwing. Die twee hebben daarvoor geknokt, al jarenlang. Dat een tolvrije tunnel te danken zou zijn aan een motie van zijn eigen CDA samen met de SGP... leverde een boze reactie op van BBB-lijsttrekker Caroline van der Plas. Dat is gewoon een stoot onder de gordel, want BBB heeft er ook aan meegewerkt. We hebben een amendement mede ondertekend. We zijn er heel lang mee bezig geweest, Christopher en ik. En ik vind het prima hoor, dat de CDA daar zo de credits voor geeft. Maar dat zijn meerdere partijen geweest en dat is echt niet alleen dankzij het CDA. Tijdens de bekendmaking van minister Harbers moet duidelijk worden of de tolvrije Westerschelde-tunnel alleen gaat gelden voor personenauto's of ook voor vrachtwagens. Ja, de ruit was helemaal uitgegaan zoals je ziet. Het ligt ook nog op de grond. Ja, de spiegel is eigenlijk echt zo goed als afgegaan. Echt helemaal afgebroken. En hij heeft vooral ook heel veel krassen en lakschade ook. Het zal je maar gebeuren. Heb je net je eerste auto gekocht, ligt hij na 2 uur al op zijn kant. Het overkwam Joran uit Oost-Soeburg dit weekend. Ja, mijn moeder die hoorde daarna een knal. En toen keek ze uit het raam. Ja, toen zag ze eigenlijk dat mijn auto op zijn kant lag. Ik geloofde het eerst niet, omdat ik hem echt net had gekocht. Ja, toen keek ik ook, maar toen was het daadwerkelijk wel waar. En toen bleek het ook dat er echt wel veel schade was. Joran heeft aangifte gedaan en hij vermoedt dat hij geen willekeurig slachtoffer is. Ja, we dachten eigenlijk gelijk al dat hij was omgegooid gewoon. Het kon eigenlijk niet anders. Mensen op Facebook hadden ook inderdaad gereageerd dat ze een groep van 8 tot 10 jongeren hadden zien rennen. En dat was hier een straat verderop. Dus het kan bijna geen toeval zijn. Een geluk bij een ongeluk, de auto rijdt nog. Maar Joran baalt er natuurlijk wel van. Ja, het is nog steeds wel gewoon zonde inderdaad. Hij hoopt dat getuigen of mensen met camera's in de buurt zich bij de politie melden. En die laat weten de zaak te onderzoeken. Al 2 jaar wacht Rezan Habash uit Syrië in het asielzoekerscentrum in Middelburg op duidelijkheid over zijn toekomst. In Syrië werkt hij als fotograaf en was hij hobbydichter. Dat laatste probeert hij tegenwoordig ook in het Nederlands. Dit weekend mocht hij dat ook aan het grote publiek laten horen op het literaire evenement Oersoep in Zierikzee en Middelburg. Het was een bijzonder moment voor Rezan. Voor mensen, vrienden hier in Nederland, ik heb Nederland vrienden. Ik heb mijn vrienden in AZC, ze komen hier. Ik vind het deze prachtige middag voor mij vandaag. Hij las zijn gedichten zelf voor, maar hij had nog wel wat hulp nodig bij het vertalen. Want dichten in het Nederlands is namelijk wel iets anders dan in het Arabisch. Nederlands normale kort gedichten. Arabisch, we hebben groot gedichten, lang gedichten, veel woorden. Ja, denk ik verschil, een beetje verschil. Rezan werkt aan zijn Nederlands en hoopt in de toekomst zijn gedichten helemaal zelf te kunnen schrijven. Sinterklaas is nog maar net in het land, maar in Heinkensand zijn ze al in de kerstsferen bij de Winterfair. Kan samen, toch? Sint en kerst kan samen, ja. En als je inderdaad nog iets mee wilt doen thuis, dan moet je het nu doen. Moet je nu kopen. En niet een dag voor de kerst, lijkt me. Je kunt er maar op tijd bij zijn dus. Niet alleen voor kerstspullen overigens. Ja, ik vind wel erg veel inderdaad sieraden en kleinere dingen. Dat is niet weggelegd voor mij. Dus wat dat betreft, ja, maar ja, voor ieder wat wil, toch?
Al voor de 17e keer hebben we deze enorme fair. En ja, het is elke keer een feestje om te doen. En het is het hele dorp, de hele gemeenschap en de omgeving die komt hier feest vieren. Het is de eerste winterfair in Zeeland. De komende maanden volgen er nog meer in de provincie. Wat was het heerlijk vanmorgen toen we opstonden en de zon weer eens te zien was. Want zonnig, zo verliep het grootste gedeelte van de ochtend. In de loop van de ochtend zagen we vanuit het westen wel wat buien binnenkomen en er stond verder een stevige zuidwestenwind. Vanavond blijft de kans op een bui in de verwachting staan en ook de wind die blijft stevig doorwaaien met 4 Beaufort in het binnenland tot zo'n 6 Beaufort langs de kust. De temperatuur die zakt vannacht terug naar 9 à 10 graden. Morgen zijn er wederom in de vroege ochtend de meeste opklaringen. In de loop van de ochtend neemt vanuit het westen de bewolking toe en passeren er weer enkele regenbuien. In de middag draait de wind naar het noordwesten en neemt af naar matig. Het wordt dan 12 graden. Dan de vooruitzichten. Dinsdag valt er lokaal nog een bui, maar op de meeste plekken blijft het droog. Het is wel bewolkt en het wordt zo'n 11 graden. Woensdag en donderdag blijft het ook net zo goed als droog en net als dinsdag overwegend bewolkt. De wind is gedurende de vooruitzichten veranderlijk en met 9 tot 12 graden is het niet bijzonder warm of koud voor de tijd van het jaar. En tot zover. Voor nu nog een hele fijne avond.